Ik heb zojuist de Burton Step-ons mogen uitproberen. En dat wil ik echt al een hele lange tijd. Omdat het een van de laatste bindingen is die ik kan testen in het hele Step-in Easy Entry systeem van alle bindingen. Dus ik ben blij dat ik ze eindelijk heb kunnen testen. Nou, Burton Step-on, voor velen wel bekend. Bestaat inmiddels ook echt wel enkele jaren. Wat is het idee erachter? Je hebt hier je binding met een aantal verbindingspunten. Zoals je ziet, je hebt geen frontstrap, je hebt geen enkelstrap. Dat zit allemaal vast aan je voeten. Aan je voeten zitten 3-tal pinnen. 2 aan je voorvoet. Die zet je hier vast. En 1 achterste pin die gaat hier aan de achterkant. En op die manier zit je vast in het Burton systeem. In de Step-on. Dit zijn de Step-on Classics. Dus dit is de variatie die al langere tijd bestaat. Inmiddels hebben ze ook een aantal andere variaties, onder andere de Reflex. En ze hebben ook een specifieke variant met een lagere highback voor mensen die veel in het park zitten, zodat je wat meer flex hebt. Hoe zijn mijn eerste bevindingen? Ik was echt wel altijd een beetje bang, en bang is niet het juiste woord. Ik was altijd wel een beetje sceptisch over deze bindingen. Want ik dacht, ja, hoe goed zit je nou vast als je met alleen je schoen erin vast zit en verder niks. Maar dat valt eigenlijk heel erg mee. Je zit eigenlijk best wel heel erg goed vast. En ja, het is totaal niet spannend. De reactietijd is ook heel snel. Dat komt ook wel doordat ik nu schoenen aan heb die een stijfheid hebben van 6 of 7 uit 10. Dat zijn echt wel behoorlijk stijve schoenen. In die schoen zit dus ook allemaal versteviging om hetgeen wat normaal je enkelstrap is en je frontstrap, om dat te vervangen. Dus er moet ook echt best wel een behoorlijk stukje stevigheid in die schoen zitten, wil je er goed mee kunnen rijden. Dus ze zijn automatisch wel wat stijver. We hebben ook aangeraden om de schoenen een maat kleiner te rijden dan normaal. Dus normaal heb ik maat 43, 44. En nu zit ik op 42,5. Dus dat is echt wel een stuk kleiner. Aan het begin zat ik dan ook heel erg met mijn teen tegen de neus aan van de schoen. Maar na 1 run borden eigenlijk niet meer. En ze zeggen dat ze een bepaald lining systeem gebruiken die je nog heel erg inkrimpt zodra je in de schoen zit. Nou, dat merk ik wel. Ik merk echt dat hij zich goed op mijn voet vormt. Dat ik geen pressiepunten heb. De teen voel ik niet meer aan de voorkant. Dus dat zit best wel goed. Nou, hoe rijdt hij dan verder? Hij rijdt eigenlijk best wel gewoon zoals je verwacht van een normale binding ook. Ik zou zeggen misschien zelfs nog ietsjes agressiever. De kantwisseling voor mijn gevoel gebeurt misschien nog net wat sneller. Onder andere waarschijnlijk ook wel doordat het hele stijve schoenen zijn. Maar ja, ook waarschijnlijk wel omdat je echt vanuit de onderkant trekt aan je bord. Als je bijvoorbeeld naar je backside turn wil gaan. Ik ben er eigenlijk best wel enthousiast over. Kan ze niet aan iedereen aanraden, denk ik. Sowieso omdat de schoenen dus wel wat stijver zijn. Ze hebben ook wel variaties waar wat meer flex in komen. En er is mij verteld dat er zelfs nog schoenen komen met nog meer flex erin dan die er nu bestaan. Er schijnen echt nog een stuk of 6, 7 nieuwe soorten schoenen uit te komen. Dus dat is wel mooi nieuws. Nou, hoe rijden ze? Ze rijden dus echt wel gewoon heel erg lekker, vind ik. Je hebt snelle turn initiation. Je gaat snel van je heelside naar je frontside. Zou in dit geval ook wel komen doordat ik een stijvere schoen aan heb. Dan krijg je dat toch sneller. Maar het algehele systeem helpt er denk ik ook wel bij. Doordat je hier achter gehaakt zit, trek je nog wat meer misschien het bord mee. De bindingen zelf aan zich zijn best stijf. Er zit niet heel veel flex bijvoorbeeld in de highback. Dat merk je wel. Dus dat gecombineerd met mijn schoenen die dan ook een 6 tot 7 uit 10 hebben aan stijfheid. Heb je gewoon echt een goede snelle respons. Er is mij wel verteld dat er ook een lading nieuwe schoenen aankomt. Onder andere met meer flex erin. Dat is wel fijn voor mensen die wat meer beginner zijn. Als je iets meer flex hebt, is het toch wat minder foutgevoelig. Heb je iets meer correctiemogelijkheid. Worden iets minder snel foutjes opgepikt, zeg maar.
kan ik Burton Step-on aanraden. Nou, ik heb nu 5, 6 runs gedaan, dus de gevoelens die ik erbij heb zijn beperkt. Ik heb geen langdurige test gedaan zoals bij Clue heb gedaan of bij Supermatics. Dus neem sommige dingen een beetje met een korreltje zout. Ik ga gewoon even wat tips en tops opnoemen. Top is dat je echt een systeem hebt die helemaal op elkaar ingesteld is. Dus ze hebben heel erg nagedacht over de schoenen, over de bindingen en dat werkt echt perfect samen. De respons is super snel. Wat ik ook echt ontiegelijk prettig vind is dit bord weegt niks. Ik zou bijna op 1 vinger dit bord kunnen dragen. Omdat de hele combinatie gewoon een stuk lichter is. Je hebt natuurlijk die straps niet, je hebt de bukkels niet. En de bindingen zelf zijn van relatief licht materiaal gemaakt. En tegelijkertijd voel ik dan ook niet aan mijn voeten heel veel extra gewicht. Dus dat hebben ze wel mooi gedaan. Je kan er echt wel lekker makkelijk snel mee in- en uitstappen. Dat vind ik ook fijn. De hendel zit hier aan de buitenkant. Ik heb daar bij de Nightdeck review wel eens wat over gezegd. Dat ik dat ook liever aan de buitenkant zou zien. Nou, vind ik echt prettiger werken dan aan de binnenkant bij de Supermatics. Het uitstappen gaat eigenlijk ook heel makkelijk. Je trekt de hendel open. Dan trek je je hak of je hiel omhoog. En daarna kik je eigenlijk je schoen naar binnen toe. Vanaf beide bindingen gezien. En dan ben je eruit. En dat gaat eigenlijk wel heel makkelijk. Wat ik minder vind aan het systeem is, je hoort hierachter hoor je erin te schuiven en te klikken. En dan hoor je 2 kliks te horen, is mij verteld. Nou, het is mij nog geen enkele keer gelukt om puur van mijn intrap van de schoen die 2 kliks te krijgen. Ik kreeg telkens maar 1 klik en dan moest ik nog een keer stampen om hem die tweede klik te hebben. En dan voelde je ook dat je echt goed vast zat. Terwijl ik had al 1 keer met de linker schoen dat ik dacht dat ik goed vast zat. En toen was ik mijn eerste bocht aan het maken en toen voelde ik al dat ik wel een beetje bewoog. Dus dat vind ik wel een nadeel, dat het mij nu in ieder geval nog niet lukte om snel in te stappen. Of in 1 keer eigenlijk in te stappen zonder nog te moeten stampen. Ander ding wat ik merkte, voornamelijk bij mijn achterste voet, is dat ik best vaak links op de schoen niet in deze houden kwam. Waar dat aan lag, ik weet het niet. Het was ook niet onoverkomelijk. Even mijn schoen een beetje bewegen en dan zat ik er wel in. Maar het viel me wel op. Ik kan me wel voorstellen dat als je dit zou rijden als beginner, zeker, dat je gewoon wel minder een gevoel van veiligheid hebt dan wanneer je gewoon reguliere straps hebt. Dus ik weet niet of ik het per se voor beginners zou aanraden. Alleen al vanwege het feit dat dit systeem alleen werkt met bindingen en schoenen van Burton. Tegenwoordig ook wel wat andere merken die het step-on systeem in hun schoenen hebben geïntegreerd. Maar je hebt dus deze specifieke schoenen nodig. Je kan dus niet met reguliere schoenen hier instappen. En ik denk dat op basis van hoe ik zie dat het mechanisme werkt, dat je ook niet makkelijk met deze schoenen in een reguliere binding kan stappen. Dus je koopt echt de set en dat is dan ook hoe je hem kan gebruiken. Ik heb ook nog getest hoe het is als je wat meer in de poeder zit, of je dan nog kan instappen. Het is hier behoorlijk ijzig of piste, dus je hebt best harde bovenlaag. Als je dan veel sneeuw erop hebt, dan trap je op zich nog wel redelijk makkelijk in. Maar als je echt in de poeder zou staan, ik betwijfel of je ze makkelijk aankrijgt. Dus ik zou ze denk ik niet aanraden voor freeriders. Nou ja, mocht je een freerider zijn en mocht je ze heel vaak gebruiken, terwijl je aan het freerider bent, laat het ons vooral wel weten. Daar heeft iedereen wat aan. Maar mijn verwachting is dat het voor freeriders gewoon niet een fijne binding is. Deze variant is denk ik in het park ook niet zo prettig. Ik heb een paar sprongetjes gedaan. Ja, het ging, maar fantastisch was het niet. Ik denk dat als je die lagere highback hebt, dat je net wat meer flexibiliteit hebt om dingen met je bord te doen. Dat over de Burton Step-ons.